Hoe lang wonen jullie in Nederland? Oh, ik woon al 3 jaar in Nederland. Ik woon pas 3 jaar in Nederland. Ik woon net in Nederland. Hallo allemaal, Dutchies to be. Vandaag gaan we kijken naar drie heel kleine woordjes, namelijk pas, net en al. Ja. En deze 3 woordjes hebben heel veel verschillende soorten gebruiken, maar we gaan alleen kijken naar hoe je ze kunt gebruiken in zinnen zoals in de intro. Ik woon al 3 jaar in Nederland. Ik woon pas 3 jaar in Nederland. Ik woon net in Nederland. Dus in deze video gaan we kijken naar nog meer voorbeelden wanneer jij al, pas of net kunt gebruiken. We beginnen met pas. Met pas zeg je iets over een verwachting. Je hebt al iets en je verwacht nog meer. Zoals bij ik woon pas 3 jaar in Nederland. Die 3 jaar vind je nog niet zoveel. En je verwacht nog meer. Je verwacht nog langer in Nederland te wonen. Andere voorbeelden zijn: ik wil graag Spaans leren. En ik wil naar niveau B2. Maar ik heb pas A1 niveau. Dus ik heb nu A1 niveau en ik wil naar B2. Dus ik vind dat mijn niveau nog niet zo hoog is. Ik heb pas A1 niveau. En ik verwacht nog hoger, nog verder te komen. Kim, heb jij al veel vriendjes gehad? Nee, ik heb pas 4 vriendjes gehad. Kim vindt 4 vriendjes niet zoveel. Dus ze zegt ik heb pas 4 vriendjes gehad. Dat betekent 4 partners, 4 relaties. Dit waren zinnen waarbij je zag dat je iets zegt over wat je hebt of wat al van het verleden tot nu is gebeurd of wat zich heeft ontwikkeld. Maar je kan met pas ook iets zeggen over de toekomst. Bijvoorbeeld, hoe laat landt het vliegtuig? Hij landt pas om 6 uur. Dus we moeten nog 5 uur wachten. Als je vindt dat 5 uur wachten lang is, dan zeg je pas. Hij landt pas om 5 uur. Wanneer ging je ook alweer verhuizen? Ik denk pas in de zomer, want het huis is nog niet af. Ja, dus in deze 2 voorbeelden zeiden we iets over de verwachting van de toekomst. En je vindt dat het nog lang gaat duren. We zagen ook dat in deze voorbeelden pas steeds voor een soort kwantiteit stond. Dus pas 3 jaar en pas 4 vriendjes en pas in de zomer en pas, wat nog meer, pas om 6 uur. Je kan pas ook alleen gebruiken en dan betekent het meer recentelijk. Wanneer heb jij Natasha voor het laatst gezien? Oh ja, ik heb haar pas nog gezien. In deze zin kun je ook antwoorden met net. Oh, ik heb haar net nog gezien. Maar net betekent dat het echt nog korter geleden is. Dus laten we verder gaan nu met het woordje net. Het is dus een soort synoniem van pas, maar alles is korter geleden en recentelijker. En je kunt ook niks zeggen over de toekomst. Laten we kijken naar de zinnen die we hebben gebruikt met pas en hoe we die kunnen gebruiken met net en wat dan het betekenisverschil is. Ik woon pas 3 jaar in Nederland. Kunnen we zeggen ik woon net 3 jaar in Nederland? Dit klinkt heel raar. Net 3 jaar. Nee, ik denk dat 3 jaar is te lang. Het is een te lange tijd. Je kan wel zeggen ik woon net
in Nederland. Dus nog heel kort. Echt heel recentelijk. Je kan ook zeggen, ik woon pas in Nederland. De tweede was, ik wil graag Spaans leren. Ik wil graag B2 niveau behalen. Maar ik heb pas A1 niveau. Ik heb net A1 niveau. Nee, dat kan niet. Je kan wel zeggen, ik wil graag Spaans leren. Ik wil B2 niveau halen. Maar ik ben net begonnen. Dus ik ben recentelijk begonnen. Heel kort geleden. Of ik heb net aan A1 niveau. Ik heb net aan A1 niveau. Heb je al veel vriendjes gehad? Kim zei, ik heb pas 4 vriendjes gehad. Kun je zeggen, ik heb net 4 vriendjes gehad? Ja, dat kan. Ik heb net 4 vriendjes gehad. Maar dan betekent het dat je recentelijk 4 vriendjes had. Dus niet over je hele leven. Met ik heb pas 4 vriendjes gehad is vanaf, weet ik veel, 12 jaar tot nu 4 vriendjes. Maar ik heb net 4 vriendjes gehad. Ja, ik heb het net uitgemaakt met 4 mannen. Hoe laat landt het vliegtuig? Het vliegtuig landt pas om 6 uur. Kunnen we hier zeggen, het vliegtuig landt net om 6 uur? Nee, want met net zeg je niks over de toekomst. Alleen over het recente verleden. Dus je kan wel zeggen, het vliegtuig is net geland. Dus kort geleden is hij al geland. Wanneer ga je verhuizen? Nou, ik ga pas in de zomer verhuizen. Dat is toekomst. Dus je kan weer niet zeggen, ik ga net in de toekomst verhuizen. Nee, maar wel, oh, ik ben net verhuisd. Wanneer ga je verhuizen? Oh, ik ga niet verhuizen, want ik ben net verhuisd. De laatste is al en al is het tegenovergestelde. Als je pas gebruikt, dan verwacht je meer. Als je al gebruikt, verwacht je vaak ook meer, maar vind je het al veel. Dus we kunnen zo zien met pas, als je een glas hebt, ja, de theorie met het glas en zo. Kijk. Is dit glas half vol of is dit glas half leeg? Nou, als je pas gebruikt, zeg je eigenlijk hij is half leeg. Nog niet zoveel. Met al gaan we kijken, dan zie je dat het glas half vol is. Ja? Want als jij 3 jaar in Nederland woont en je vindt dat niet veel, dus het glas is half leeg, het is niet veel. Ik woon pas 3 jaar in Nederland. Maar als jij een glas half vol positief type bent, dan zeg je, ik woon al 3 jaar in Nederland. Wauw! Ja, ook met dat je Spaans wilt leren en je wilt naar B2 niveau en je hebt A1 niveau. Nou, het glas half leeg type zegt, ik heb pas A1 niveau. Het glas half vol type denkt, nee, ik heb al A1 niveau, helemaal top. Ik ben goed op weg. Ja, ik heb al A1 niveau. Maar ik zou eigenlijk zeggen, ik heb pas A1 niveau. Want ik wil eigenlijk toch nog veel meer. Ja, je verwacht veel meer. Heb je al veel vriendjes gehad? Nou, ik heb pas 4 vriendjes gehad. Dat vind je dan niet veel. Maar als ik dat wel heel veel vind, zeg ik ja, ik heb al 4 vriendjes gehad. Heel veel. Nee, met vriendjes zou ik zeggen, ja, wat is veel? 20? Ja, ik heb al 20 vriendjes gehad. Heel veel. Ik weet het niet meer, ben vergeten. Hoe laat landt het vliegtuig? Nou, het is nu 1 uur.
En het vliegtuig landt om 6 uur. Als je zegt pas, vind je 5 uur wachten lang. Dus het vliegtuig landt pas om 6 uur. Dus we moeten nog 5 uur wachten. En dat vind ik lang. Maar als ik 5 uur niet zo lang vind, dan zeg ik... Oh, ja, hij landt al om 6 uur. We hoeven nog maar 5 uur te wachten. Dat is niet lang. Nee, ik ben een glas half vol type. Ja. Of je kan ook zeggen, is hij al geland? Ja, net. Hij is net geland. Hij is al geland. Dus je kan ook iets zeggen over wat al klaar is. Wat al klaar is. Juist. Wanneer ga je verhuizen? Stel, het is nu januari 2022. En ik had verwacht dat ik zou verhuizen december 2022. Maar we gaan eerder verhuizen. Al in augustus. Ja, al in augustus. Dus ik ga al in de zomer verhuizen. Sneller dan ik dacht. Maar als het anders was, dat je dacht dat je in de lente zou verhuizen, maar het is verlaat, dan zeg je, we gaan pas in de zomer verhuizen. Dus je ziet, het gaat allemaal over verwachtingen. We gebruiken al veel met vragen. Dus hoe lang woon je al in Nederland? Heb je al veel vriendjes gehad? Ben je al geland? En als je het gebruikt in een antwoord, dan geef je dus nadruk op jouw mening. Of je dat veel vindt met al of minder met pas. Nou, dit was in het kort het verschil tussen pas, net en al. Dus pas en net staan hier en al is tegenovergestelde. Als je nog een keer dit wilt nalezen met extra voorbeelden, ga dan naar mijn Patreon pagina, want ik heb dit als exclusive material geüpload voor mijn patrons. Ja, en voordat ik ga, nog een klein beetje huiswerk voor jullie hier. Hoe lang leer jij Nederlands? En denk dus of je vindt dat je lang Nederlands leert of niet zo lang of wanneer ben jij begonnen. Dus zet jouw antwoord in de reacties en gebruik het juiste woordje pas, net of al. Oh mijn god. Ben je hier pas voor het eerst? Ben je al geabonneerd? Als je net nieuw was hier, maar je wilt wel meer Nederlands leren met mij, abonneer je dan op mijn kanaal. Als je mijn video leuk vond, geef het alsjeblieft een like. Ik wens jullie allemaal een fantastische dag en tot in de volgende video. Doei!